Pakketten veel te zwaar, PostNL-medewerkers overbelast. Het werken met pakketten bij PostNL brengt flinke gezondheidsrisico's met zich mee. Medewerkers ervaren 2 keer zoveel klachten als gemiddeld in de sector. Regelmatig moeten pakketten van meer dan 23 kilo worden getild. In combinatie met een hoge werkdruk leidt dit tot een toename van gezondheidsklachten. Dit meldt de vakbond FNV. Ze gaan deze week een melding doen bij de Nederlandse Arbeidsinspectie over de misstanden op de werkvloer bij PostNL. De overbelasting blijkt uit een enquête onder pakketmedewerkers. 85% van hen geeft aan dat het werk fysiek te zwaar is. Volgens de bond wordt er bewust met uitzendkrachten gewerkt. Als deze uitvallen met klachten heeft PostNL daar geen omkijken naar. Ze zijn makkelijk te vervangen en de ziekenhuiskosten komen voor rekening van het uitzendbureau. Bovendien is hun positie kwetsbaarder dan die van de collega's in vaste dienst, omdat zij sneller hun werk kunnen kwijtraken. Ze zullen dus niet zo snel melding maken van te zwaar werk of werk weigeren. De FNV wil dat het post- en pakkettenbedrijf maatregelen neemt om de overbelasting structureel aan te pakken. Volgens de eigen regels van PostNL mogen pakketten tot 31,5 kilo wegen.